Wij zijn als bestuur in april helemaal nieuw gestart en een van onze belangrijkste ambities was om van deze dag een succes te maken. En dat succes kunnen we natuurlijk alleen maar met jullie samen maken en hopelijk ook een beetje met het goede weer. En volgens mij ziet dat er heel goed uit. En voor ons was alles nieuw, dus we hebben best wel werk moeten verzetten. Dus als jullie nog suggesties hebben of opmerkingen hebben, horen wij dat heel graag. We hebben als bestuur natuurlijk daar heel veel tijd in gestoken, maar ik denk vanuit deze kant dat het ook wel belangrijk is om twee dames die heel veel werk hebben verzet, en ik zie ze nu wegduiken, even een speciaal dankjewel te geven. Ian en Lynn, dankjewel voor de heel veel tijd en energie die jullie in deze dag hebben gestoken. Ik zie dat er al heel veel deelnemers zijn, heel veel mensen zijn, heel leuk. Wij hopen natuurlijk dat dit een mooie dag wordt, maar ik hoop ook dat voor de deelnemers het een hele mooie dag wordt. Ik wens iedereen succes. Laten we er een mooie dag van maken. Dankjewel. Ja, dankjewel, voorzitter. Opening van de Fokdag betekent dus dat we gaan beginnen met rubriek 1, zijn de hengstveulens. Heeft u een hengstveulen voor de keuring vandaag? Komt u naar de baan? De jury is er klaar voor. En de jury bestaat vandaag uit voorzitter-inspecteur de heer Jan Hellings, jurylid mevrouw Elle van Gastel en inspecteur Manuel Gasseling. Dus zoals gezegd, hun zijn er klaar voor. Hopelijk u ook met uw hengstveulen. We jagen er wel iets harder doorheen, hè? Want vorige week zag ik inderdaad met het aanhangen van die linten, dat is allemaal wachten tot alle paarden stonden opgesteld. Ja. Huppatee door. Ja, gewoon lekker doorwerken. Ja, ja. Oh, je kunt er wel mooi een beetje Ja. sturen. Ja. Ja, zoals gezegd, 9 uur gaan we beginnen. We keuren vandaag in 1 baan. We hebben een druk programma. Dus komt u met uw hengstveulens naar de baan. Ik zie al wat paarden klaarstaan. En inderdaad, het eerste veulen komt deze kant op. Iedereen heel succes!
En we hebben catalogus nummer 1 in de baan. Bas G., een jonge Hilbert uit de sterrenpreferentenmerrie van Sjaard. Goedemorgen beste mensen. Welkom op de Fokdag hier in Limburg. We zijn gestart met rubriek 1. Veulen nummer 1 in de baan. We vullen dat
goede uitstraling heeft, een mooie front erop heeft, ook een sprekend hoofd. De hals is ietsjes diep en de bouw is hij lang gelijnd, ook hoogbenig. De rug is voldoende sterk. Beenwerk heeft een goede kwaliteit, wel veel bot, ook rechtgesteld. De stap mocht hij iets meer kracht ontwikkelen, wel voldoende ruimte. Zien we ook een beetje terug in de draf, heeft hij goede ruimte, voldoende tak erin, maar we hadden graag toch iets meer kracht in het achterbeen gezien, iets meer zien ondertreden, maar overal krijgt het veel een tweede premie. Ja, voor de meeste mensen is het natuurlijk dus de kinderkoek, maar het Jurgensroosterday is als volgt. Alle paarden overal ter wereld worden op dezelfde manier gekeurd. In eerste instantie opstand, wordt gekeken naar het rastype, bouw en beenwerk. Daarna laat het paard zich in stap zien en in draf. En dat alles gaat resulteren in 5 cijfers, zoals gezegd, ras, bouw, beenwerk, stap en draf. En dat gaat de primering bepalen. En ondertussen hebben we catalogus nummer 2 in de baan, weer van de Meikade. Dit is een hengstveulen van Kanne uit een stamboek kroonmerrie van Menne.
tweede baan. Vullen dat voldoende rastype heeft. Hadden hem graag iets rijker gezien in het front. De stand van de hals een beetje horizontaal. Heeft wel een voldoende lengte erin. En de bouw heeft hij goede romprichting. Hij is ook evenredig gebouwd. Hij is een beetje strak op een lendenpartij. Beenwerk heeft voldoende hardheid. Hij is wel vrij gehoekt in het achterbeen. Ook vrij nauw in het achterbeen. Kon daarbij ook in de sprong, de afwerking van de sprongen iets mooier zijn. De stap heeft een goede ruimte. We missen daar een beetje de activiteit. In de draf is hij opwaarts. Heeft hij ook goede ruimte en voldoende souplesse in het lichaam. Dus Vulle krijgt vandaag een tweede premie. Ja, en ondertussen zijn we in afwachting van catalogus nummer 3. Als u meekijkt in uw boekje, catalogus nummer 4 en 5 zijn vandaag afwezig. Dus die kunt u vast doorstrepen. 4 en 5 afwezig. Inderdaad, nu catalogus nummer 3 in de baan. Brendan van Prijs. Brendan is een jonge gosse uit een sterpreferente merrie van Thieme.
vullen nummer 3 in de baan, vullen dat voldoende rastype heeft. Een lange hals, wel wat diep uit de borst, het hoofd is voldoende sprekend. In de bouw hadden we graag iets meer opwaarts gezien. Mochten we meer voorbeenlengte hebben, schouder is ook iets steil gelegen. Rug is voldoende sterk, beenwerk heeft een goede hardheid. Hij is wel vrij steil gekoeld, ook iets steil in de hoeven. De stappen blijft hij toch wel wat kort en hadden we hem graag toch iets taktvaster gezien. In de draf heeft hij voldoende ruimte en kracht, maar blijft te veel op de voorhand. Wil hem toch graag iets meer zien reizen in de voorhand. Dit vullen krijgt vandaag een derde premie. En we hebben catalogus nummer 6 in de baan. Brabo van de Sprong. Brabo is een jonge waander uit een kroonsportmerrie van Reinder.
nummer 6 in de baan. We willen dat goed het rastype staat, royale voorhand erop heeft. In de bouw is hij hoogbenig, voldoende lang gelijnd. Hij kon in de bespiering misschien iets rijker zijn. Beenwerk heeft veel hardheid, ook correct gesteld, royale hoeven. De stap heeft hij goede ruimte in. Ook als hij zich ontspant gaat hij mooi over de rug stappen. En een draf is hij lichtvoetig. Heeft hij een goede balans erin, kan hij ook makkelijk schakelen. Hij mocht daarbij misschien nog iets meer kracht ontwikkelen. Maar overal krijgt dit vullen vandaag een eerste premie. Voor proficiat voor catalogus nummer 6, Brabo van de Sprong, een eerste premie. Die gaan we dus vanmiddag ook terugzien voor kampioenschap bij de Hengstveulens. Nog even kijken wat hij nog aan concurrentie misschien erbij gaat krijgen. En we gaan keurig op catalogus nummer 7 in de baan. Appie van de Driehoek. Appie is een jonge Kees uit een stamboekmodel merrie van Jerke.
Veulen nummer 7 in de baan. Veulen dat hadden we graag iets rijker gezien in de rastype. Hij mist eigenlijk de kap. De hals is wel verticaal, maar een beetje in de verkeerde richting. Wat onderhals, het hoofd is voldoende sprekend. En de bouw is voldoende evenredig gebouwd. We hadden graag wat sterker gezien in de middenhand. Hij is ook wel wat neerwaarts gebouwd. Beenwerk heeft voldoende hardheid. Gewoon iets correcter gesteld in de voorbenen. De stap, ja, dan mist hij toch wel een beetje de ruimte en de tact. Heeft hij wel moeite mee. In een draf maakt hij goede houding. Heeft hij een goed voorbeengebruik. Had het achterbeen graag meer onder het lichaam gezien. Dit veulen krijgt in totaliteit een derde premie. En met catalogus nummer 8 in de baan, Caspar van Zwartsen Diamanten, hebben we het laatste hengstveulen, het laatste veulen dus van rubriek 1 in de baan. En Caspar is een jonge Elias uit een stamboekmerrie van Abel Bossor.
Vullen nummer 8 in de baan. Vullen nummer 8 in de baan. Vullen dat we toch graag iets rijker een terras die we hadden gezien. Heeft wel een mooi sprekend hoofdje, maar hij mist de lengte in de hals. En hadden we graag wat meer lengte gezien in de hals. In de bouw is hij voldoende lang gelijnd. Hij is wel wat strak op de bovenlijn. Beenwerk heeft voldoende hardheid. Hij kon correcter in de voorbenen, met name de rechter voorbeenstand. De stap mist hij op het moment de kracht en de ruimte. Ook in een draf hadden we hem graag ruimer gezien en meer souplesse. Dus Vullen krijgt vandaag een derde premie. En we hebben weer geluid, dus Jan gaat het nog even herhalen voor u. Ja, Vullen nummer 8. We hadden hem graag iets rijker gezien in het front. Hij mist de lengte in de hals. Hij mocht ook iets meer verticaal zijn. Heeft wel een sprekend hoofdje. In de bouw is hij voldoende evenredig gebouwd. We hadden graag meer langgelijndheid gezien. Ook een beetje strak in de bovenlijn. Beenwerk heeft voldoende hardheid, maar kon correcter in de voorbenen. Met name rechtervoorbeen in de stap. Dan missen we toch de ruimte en de kracht en de souplesse. Zien we ook terug in een draf. Dan blijft hij een beetje hoog ritme. We hadden we graag meer souplesse en meer ruimte gezien. Dus Vullen krijgt vandaag een derde premie. Catalogus nummer 9 ontbreekt op de keuring en ook in uw boekje. We vervolgen met de catalogus nummer 10. Het eerste merrieveulen van vandaag in de baan. En nummer 10 is Belle van...
Vullen nummer 10. Vullen dat veel rasuitstraling heeft, een lange hals, een goed geplaatste hals, het hoofd is ietsjes lang. In de bouw is hij sterk gebouwd, ook lang gelijnd. Dus de fractie neerwaarts heeft het beenwerk veel hardheid, is ook correct gesteld. De stap, dus er blijft een beetje druk en een beetje hoog ritme, maar voldoende takt erin. In een draf maakt hij veel houding, heeft hij lichtvoetigheid. Mocht er daarbij nog iets meer ruimte maken, maar overal krijgt dit vullen vandaag een eerste premie. Kijk, dat is mooi. Een eerste premie voor catalogus nummer 10. Wat betekent dat we dit merrieveulen met een eerste premie vanmiddag ook terugzien. Hopelijk met nog wat concurrentie om te strijden voor beste merrieveulen. En wat ik net wilde zeggen, als u wilt meeschrijven in uw catalogus voor de kampioenskeuring, u kunt op pagina 42 alvast invullen dat catalogus nummer 6 het beste hengstveulen is. En zoals gezegd, catalogus nummer 10 zien we dus later vanmiddag terug voor strijden voor het beste merrieveulen en eventueel ook beste veulen van de dag. En we hebben catalogus nummer 11 in de baan. Bente van het Broekkantje. En Bente is een jonge gerben uit een stamboekmerrie van Hette.
vullen nummer 11 in de baan. Vul dat voldoende rastype heeft, een verticale hals, voldoende lengte erin. Hadden we graag wat meer neklengte gezien. Het hoofd is voldoende sprekend. In de bouw is hij royaal ontwikkeld. We missen de verbinding in de bovenlijn. Is week in de rug en de lendenpartij. Schoudertje is wel voldoende lengte, maar iets stijl gelegen. Heeft een goede kruisligging, een goede lengte erin. Beenwerk heeft voldoende hardheid, is ook voldoende rechtgesteld. De stap is voldoende ruim, maar missen toch de kracht en de souplesse. Die wel een beetje terug in de draf. Heeft hij wel voldoende ruimte, maar mist de verbinding. Hij loopt een beetje in twee delen. We hadden graag meer ruggebruik en meer souplesse gezien. Het vullen krijgt vandaag een derde premie. En we hebben catalogus nummer 12 in de baan, Annabella van Prijs. Annabella is een jonge Hilbrand uit een stermerrie van Fedde van Horp.
Ja, en dus even een oproep aan de terreinopbouw. Er liggen wat boompjes om. Dus even snel deze baan in en even de boel weer rechtop zetten. En als het goed is, gaat u dan ook meteen seniors en nieuwe bestuursleden aan het werk zien. Waaronder de voorzitter. En gelukkig, zoals het hoort, mooi breekpunten gemaakt in de afrastering, zodat er niks en niemand beschadigd wordt zodra er een keer een paard foutief de verkeerde afslag neemt. En alles staat weer enigszins recht. Vullen nummer 12 in de baan. We vullen dat heel goed in het rastype staat. Mooie voorhand erop heeft, lange hals, goed gevormde hals. Ook een heel edel hoofdje erop. Vullen is lang gelijnd. Een goede royale schouderpartijen. Ook een lang kruis. Beenwerk heeft goede hardheid. Hij is wel iets sabelbenig in het achterbeen. Ook iets Frans gesteld. De stap. Kon hij dan iets meer overtuigen, heeft hij wel goede ruimte, maar kon hij iets meer souplesse tonen en eraf maakt hij veel houding, goede ruimte, kan hij makkelijk schakelen. Dus Vullen krijgt vandaag een eerste premie. Zo, dat is mooi. Catalogus nummer 12. Annabel van Prijs, ook voorzien van een eerste premie vandaag. En ook haar gaan we natuurlijk terugzien in het middagprogramma. Om allereerst te strijden om beste merrieveulen en eventueel later ook voor beste veulen van de dag.
En we gaan keurig op catalogusnummer verder met nummer 13. Bel Anne A. van der Sprong. Bel Anne is een jonge Marcus uit een kroonsportmerrie van Tjalle. Vullen de 13. Vullen met goed het rastype staat, goed gevormde hals, ook lengte in de hals, sprekend hoofd. In de bouw is hij voldoende evenredig gebouwd. Hij had hem graag iets hoogbeniger gezien,
Beenwerk heeft goede kwaliteit, hij kon wat karakter in de voorbenen. De stap is actief, voldoende ruim. De draf waardeert dit veulen zich op, maakt hij veel houding. Ook veel kracht uit het achterbeen, heel veel balans erin. Gezien zijn goede rastype en draf krijgt dit veulen vandaag een eerste premie. En de merrieveulens gaan heel goed vandaag. Catalogus nummer 13, dus inderdaad ook een eerste premie. Bel Anne A. van de Sprong. En ook haar zien we natuurlijk terug vanmiddag bij het kampioenschap voor de merrieveulens. Na de rubriek 2, de merrieveulens, is even een kleine pauze. Gaat de baan verbouwd worden naar een driehoeksbaan. Waarna we het programma vervolgen met de enters, twenters en uiteindelijk de volwassen paarden. Daarna een wat grotere pauze. Dan gaan we de baan ombouwen naar de kampioensbaan. Waarin we dan weer gaan beginnen met het kampioen hengstveulen. De strijd tussen de merrieveulens met een eerste premie. En vervolgen we zo verder het kampioensprogramma. En met nummer 14 nu in de baan, Kaya van Kennishof, hebben we een jonge Waander in de baan uit de stamboekmerrie van Nanen.
nummer 14 in de baan, dat goed een trastype staat, mooi gevormde hals, veel kap, een sprekend hoofdje, ook in de bouw zie je voldoende lange lijn, mooie schouderpartij erin, voldoende sterk in de rug, ook voldoende lengte in het kruis, het beenwerk heeft voldoende hardheid, dus ook correct gesteld, hij is wel iets stijl gekoeld in de achterbenen, de stap heeft voldoende ruimte, maar missen we een beetje de souplesse en de lossigheid in het lichaam. En draf heeft hij ook voldoende ruimte, maakt nog wel een beetje houding, maar missen we ook het lichaamsgebruik. Hij moet meer souplesse tonen en meer lichtvoetig zijn. Dit vullen krijgt vandaag, gezien zijn goede exterieur, een tweede premie. En met catalogus nummer 15 krijgen we het laatste veulen in de baan. En dat is Ava. Ava is een veulen van Alger uit een veulenboekmerrie van Jurre.
vullen nummer 15. Vullen dat vloederhastype heeft, een sprekend hoofdje. De hals is ietsje zwaar, mocht ook iets meer verticaal geplaatst zijn. De bouw is hier evenredig gebouwd. We hadden hem graag wel iets meer opwaarts gezien. En dus meer voorbeenlengte zou hem niet meer staan. Beenwerk heeft voldoende hardheid. Van de voorbenen is hij rechtgesteld, iets nauw in de achterbenen. De stap is vlijtig, een goede ruimte en een goede takt. En de draf heeft hij ook voldoende lichtvoetigheid. Maar blijft hij toch wel op een voorhand. Hij moet het achterbeen meer ondertreden en iets meer reizen in de voorhand. Dit vullen krijgt vandaag een tweede premie. Ja, dat was het laatste veulen van vandaag. Even een kleine break. Dan gaan we de baan verbouwen naar een driehoeksbaan, waarna de enters en de twenters worden gekeurd.
Mocht u het van dichterbij willen bekijken, u mag ook verkassen hier in de zandbaan. Buiten de cursusbaan natuurlijk, maar neem even de stoelen mee, bankjes en kom er wat dichterbij zitten. Nog even een oproep voor auto's die langs de weg geparkeerd staan. Ik krijg net door dat u een boete riskeert en dat u uw auto ergens anders neer moet zetten. Dat geldt voor de personenauto's die langs de weg geparkeerd staan. Dus hoort u daarbij, verplaats hem even. Mocht er een controle komen, kunt u in de problemen komen. En we vervolgen het programma dadelijk met de rubriek 3, de predikeuring van de entermerries. Deze entermerries worden allemaal individueel gekeurd en als ze in aanmerking komen voor primering, worden ze daarvoor uitgenodigd door de jury. Kijk je niet zo in de zon in? We hebben in totaal Kijk ik slecht in de waan? entermerries, vertalingsnummer 16 en 17 in uw boekje en de bijschrijving die u kunt krijgen op het secretariaatnummer 45 en 46. Zoals gezegd, individueel wordt het gekeurd en als ze in aanmerking komen voor primering, worden ze teruggevraagd door de jury. En met betalingsnummer 16 hebben we het eerste enter in de baan. Dat is Liefje van de Aremelhoeve. Zij is een jonge Ulbrand en een stermerrie van Johannes.
zoals net gezegd, komen ze terug voor primering, worden ze daarvoor uitgenodigd door de jury. En dat is het geval voor catalogus nummer 16 die we net in de baan hadden. Ondertussen hebben we catalogus nummer 17 in de baan, Julke van Laurena. Julke is een jonge Ulbran uit de kroonsportmerrie van Wielster.
zolang het stil blijft bij de jury is dat een goed teken. Dat betekent dat we het enter nummer 17 dadelijk weer even terugzien voor plaatsing en primering van de groep enters. En met de catalogus nummer 45 hebben we Selina A ingedaan. 46, heel goed. Nummer 46 is Wijnkie van de Arebo Hoeven. Tijdens een Esther van B. Uit een stemming van Hetten.
duidelijk. Catalogus nummer 45 komt die ook terug voor primering. En ik heb voor u de voorlopige kwaliteitsvolgorde. We beginnen met catalogus nummer 16. Gevolgd door 46, 17 en 45. Dit is de voorlopige kwaliteitsvolgorde. 16, 46, 17 en 45. De enters komen nu in de groep in deze volgorde terug. Dan gaat de jury ze nogmaals bekijken of het de juiste kwaliteitsvolgorde is. En daarna gaan we van achter naar voren de enters bespreken. En wordt het ook duidelijk welke premie ze vandaag krijgen. Teun, binnendoor. Juryvoorzitter, inspecteur Jan Hellings. En we gaan beginnen met catalogus nummer 45. U mag opstellen voor het publiek. Ja, dankjewel. De groep enters, we hebben hier 4 enters. Ze zijn allemaal royaal ontwikkeld. Dat is goed om te zien, dus daar is goed opgepast. Er zitten wel wat verschillen. We beginnen met nummer 45. Vullen een entertje dat goed in trastype staat, springend hoofdje heeft. De hals is voldoende lengte, ietsjes onderhals heeft hij, mocht ook graag wat meer neklengte zien. In de bouw is hij voldoende evenredig gebouwd, we hadden graag iets meer voorbeenlengte gezien. Als je wat meer opwaarts, de rug is voldoende sterk, beenwerk heeft voldoende hardheid, hij kon iets correcter in de voorbeenstand. De stap is hij voldoende ruim en voldoende souplesse. Mocht erbij iets taktvaster zijn, de draf heeft ook voldoende ruimte.
Maar mist hij op dit moment een beetje de kracht nog. En hadden we wat meer balans mogen zijn. Dit enter krijgt vandaag een derde premie. Dan hebben we enter nummer 17. Ook een entertje dat goed ontwikkeld is. Voldoende rastype heeft. Een hals die voldoende lang is. Mocht er iets meer verticaal geplaatst zijn. Het hoofdje is ook iets lang. En de bouw is hier evenredig gebouwd. Ook voldoende lange lijn. Het beenwerk is voldoende correct gesteld. Is ietsjes nauw in de achterbenen. De stap is die vlijtig. Heeft die goede lengte van de pas en voldoende kracht. En in draf hadden we hem graag iets meer opwaarts gezien. Ook iets meer sterker vanuit het achterbeen. Iets meer balans. Met totaliteit krijgt hij vandaag een tweede premie. Dan hebben we nummer 46. Ook een royaal ontwikkeld enter. Dat voldoende rastype heeft. Een voldoende springend hoofd. Ook een goed gevormde hals. Mooie kap erop. En de bouw is evenredig gebouwd. Hij is momenteel nog iets hoog in kruis. Het beenwerk heeft voldoende hardheid erin, ook rechtgesteld. Het paard heeft een actieve stap, mocht daarbij nog iets meer ruimen. Ook in een draf heeft hij veel activiteit, een mooie buiging in de gewrichten, met een goede balans. Dit enter krijgt vandaag een eerste premie. Dan hebben we op kopnummer gezet nummer 16. Ook een modern gebouwd enter, mooi opwaarts gebouwd, hoogbenig. Een goede bovenlijn erin. Enter staat ook goed in trastype, een lange hals erop heeft, ook een sprekend hoofd. Beenwerk is correct gesteld met een goede hardheid. De stap is voldoende. Hadden we graag nog iets meer activiteit en iets taktewaster gezien. In de draf gaat hij mooi opwaarts met een goed gebruik van het achterbeen. Ook dit enter krijgt een eerste premie. Eigenaar gefeliciteerd. Nou, een prachtig resultaat. 4 enters, alle 4 geprimeerd. 1 met een derde, 1 met een tweede en zelfs 2 met een eerste premie. We nodigen graag de eigenaar van enter nummer 16 uit in de baan. Die gaat alvast een mooie stalplaat krijgen voor beste enter van de dag. En natuurlijk het talers nummer 16 en 46 zien wij later vanmiddag terug voor het jeugdkampioenschap. Maar eerst even de eigenaar erbij, de felicitaties. En natuurlijk even wachten. We gaan nog even een fotootje maken met de eigenaar, de stalplaat. En als dat allemaal gebeurd is, gaan we een ereronde lopen. En op pagina 42 kunt u dus alvast toevoegen, meedingend voor het jeugdkampioenschap nummer 16 en 46. En tijdens de ereronde mag er best een applausje klinken. We gaan zo dadelijk verder met de rubriek 4. Dat is de premiekeuring van de Twente Sherry's. De S kunnen we eraf laten, want er is er maar eentje vandaag. De talers nummer 18.
Door de fokvereniging beschikbaar. Ja, ja, ze zijn nog even aan het kijken. Maar die krijgt inderdaad meteen lintje, stalplaat, alles erop draaien. Dus mocht de eigenaar aanwezig zijn, wees een beetje staan erbij. U krijgt in ieder geval de stalplaat van de fokvereniging. Maar het is natuurlijk nog even spannend, het commentaar en de eventuele primering van de jury. Ja, dankjewel. De Twenters was maar één deelname. Dus dan is voor ons de plaatsing heel makkelijk. Dus deze komt op kop. Twenter dat goed een trastype staat. Mooi sprekend hoofdje erop heeft. Goed gevormde hals. Mooi behang er al op. En de bouw ook lang gelijnd is. Goede bovenlijn erin. Voldoende lengte in het kruis. Beenwerk heeft voldoende hardheid. Dus ook verder correct gesteld. De stap is voldoende ruim en ook voldoende krachtig. Mocht daarbij iets meer souplesse, iets meer lossigheid nog tonen in het lichaam. De draf heeft hij heel sterk achterbeen, goede balans erin. Gezien zijn goede rastype en sterke draf krijgt dit Twente vandaag een eerste premie. Kijk, het gaat om kwaliteit, niet om kwantiteit. Felicitaties voor catalogus nummer 18. En als de eigenaar aanwezig is, gaat die natuurlijk ook de felicitaties van onze voorzitter krijgen. Plus daarbij het oranje lintje en de mooie stalplaat. Geheel als groep binnen om rond te stappen, zodat ze kunnen wennen aan de omgeving en de jury een eerste indruk kan opdoen van de groep. Maar eerst even de foto's en de welverdiende felicitaties. En natuurlijk dadelijk een prachtige ereronde vergezeld van uw applaus voor catalogus nummer 18. Mogen natuurlijk duidelijk zijn dat catalogus nummer 18 vanmiddag ook nog terugkomt voor het jeugdkampioenschap. Maar zoals gezegd, we volgen het eerste programma met de catalogus nummer... met rubriek nummer 5, de 4 jaar en oudere veulenboekmerries. Al deze volwassen paarden moeten eerst gemeten worden. En zoals gezegd komen zij in groep op catalogusvolgorde eerst rondstappen voor de jury.
catalogus nummer 21 komt er nog aan. Het voordeel voor deze bunnies dat ze met elkaar in de baan kunnen rondstappen is dat ze als steun hebben aan elkaar. Als u de laatste bij de baan bent, heeft u die hulp natuurlijk niet. Maar we zijn compleet in deze rubriek. Ook catalogus 21 zal nog even bekeken worden door de jury. En de procedure bij deze veulboekering is ongeveer hetzelfde als bij de enters. Buiten dan deze Hollandse paarden, want volgen eerst gemeen moeten worden. Ze worden individueel gekeurd. En op het moment dat u denkt dat ze goed zijn voor primering, worden ze uitgenodigd weer terug te komen. Niet besproken, dan worden ze uitgenodigd voor primering. En anders dan is het woord aan de voorzitter van de jury om direct het oordeel over het paard te geven. En we gaan beginnen met catalogus nummer 20. Catalogus nummer 20 is Klaske van Schutsboom. Zij is een jonge Epke uit een stamboekmerrie van Velle.
opname. Paard nummer 21 in de baan. Paard dat voldoende correct gebouwd is, een goede romprichting heeft, een goede rug, maar mocht er wat meer bespiering op hebben. In de rastype had hij wat ik graag iets meer front gezien. Hij is wat onderhals, hadden we graag wat meer kap gezien. Het hoofd is voldoende sprekend, beenwerk heeft voldoende hardheid, is ook wel correct gesteld. Hij is ietsjes week gekoeld. De stap is voldoende ruim en actief. In draf heeft hij wat een hoog ritme. Dan missen we toch een beetje de balans en het souplesse. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Nummer 21 dus ook nog in het stamboek gezet. De primering komt dus niet terug. Ondertussen in de baan gaan we dus nummer 19, Femke LW. En Femke is een jonge Marcus. En zijn sterkste is de premie van Jesse.
dus nummer 19 gaan we dus die profilering. En we hebben die vergadering met nummer 22 gedaan. Nummer 22 in de baan. Paard dat voldoende rastype heeft. We hadden hem graag iets rijker gezien in de voorhand, iets meer lengte in de hals, ook iets meer kap. Het hoofd is voldoende sprekend. En de bouw is hij evenredig gebouwd. We hadden hem graag wel wat hoogbeniger gezien. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, heeft wel wat smalle hoefjes en korte kootjes. De stap hadden we graag iets meer ruimte gezien en ook iets meer activiteit. In de draf heeft hij
Voldoende ruimte, voldoende lichtvoetig, maar hadden we graag toch iets meer balans gezien en iets meer schakelend vermogen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Het voordeel van harde is dat de enkele druppels ook weer snel overwaaien en geen last van vliegen en dazen. Dus zoals gezegd, iedere nadeel heeft een voordeel. Het dadelijk nummer 22 is opgenomen in het stamboek zonder primering. En we volgen het programma. Het dadelijk nummer wat ik kan zien, waarschijnlijk welkom net voorbij gelopen. Bijhouden. Zo. Doorstapelen, kopje recht. Zo.
nummer 43, de laatste vraag van deze rubriek 5, is Sima KM. Zij is een jonge vonger uit een stamboekmerrie van Maurits.
nummer 43 in de baan. Paard dat wat langer geleid mocht zijn. Wel voldoende evenredig gebouwd. Ook wat meer beenlengte zou niet misstaan. Trastype is voldoende. Een goed gevormde hals, wel wat zware hals. Het hoofd mocht iets sprekender zijn. Beenwerk is voldoende hardheid. Iets recht achterbeen. Ook voldoende rechtgesteld. Het paard heeft een ruime stap met een goede takt. Mocht erbij iets meer kracht onttonen. Een draf blijft hij wat op de voorhand. Heeft hij, is iets zwaarmoedig. Heeft wel genoeg buiging in de achterbeen. Voldoende beweging, want het exterieur kon hij toch allemaal iets royaler. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Voorlopige kwaliteitsvolgorde willen we ze graag zien met opkop nummer 23, gevolgd door 19 en daarna 20. Ik herhaal 23, 19 en 20. De voorlopige kwaliteitsvolgorde van deze rubriek nummer 5. De jury gaat even een hapje eten. Misschien een idee voor u om dat ook te doen. Waarna we de rubriek gaan vervolgen, de keuringen gaan vervolgen met rubriek nummer 6 wilde ik zeggen. Maar eerst even het primeren en plaatsen van deze rubriek nummer 5. Jury is eruit, woord aan de heer Jan Hellings en we beginnen met catalogus nummer 20. Ja, dank u wel. We hebben weer 3 paarden terug voor primering. We beginnen met nummer 20. Dat is een lang gelijnde merrie. Ook een goede bovenbouw.
Verder een goede schouderpartij, ook goede lengte in het kruis. Een trastype, een sprekend hoofdje erop. De hals is een voldoende lengte. Hadden we graag iets meer kap gezien. Hij is iets horizontaal gesteld. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Hij is ook een fractie gehoekt in het achterbeen. De stap is ruim. Mocht er daarbij iets meer souplesse tonen. De draf heeft ook een goede ruimte, maakt hij voldoende houding. Maar hadden we graag iets meer activiteit in het achterbeen gezien. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan hebben we nummer 19. Dat is een rassige merrie, mooi sprekend hoofdje erop. Ook goede hals, lichte hoofd-halsverbinding. Paard dat lang gelijnd is. Hij is een fractie neerwaarts gebouwd. Beenwerk heeft goede kwaliteiten, ook goede hoeven erin. De stap, ja, dat is die af en toe toch een beetje zoekend naar de juiste takt. Heeft hij wel voldoende kracht en ruimte erin. En een draf maakt hij ook voldoende ruimte. Hadden we hem graag nog iets meer zien reizen in de voorhand. Dit paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Voor een hoge waardering willen we toch iets meer kwaliteit zien in de stap. Paard nummer 23 is een paard royaal gebouwde merrie. Ook lang gelijnd, met goede bovenbouw. Paard met veel statuur, mooie lange hals, fractie zwaar in de hals. Beenwerk is goede hardheid. Hij is wel gehoekt in het achterbeen, vrij gehoekt in het achterbeen. Paard dat goed stapt, actief stapt, met een goede takt erin. Ook veel lichaamsgebruik daarin toont. In een draf heeft hij ook goede ruime passen met het goed gebruik van het achterbeen. Mocht erbij over de rug nog iets meer aantrekken. Dit paard wordt vandaag opgenomen in stamboek Ster met een tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd. Mag zich bij zijn of haar paard voegen voor de mooie stalplaat. Alle paarden in deze rubriek 5 zijn opgenomen, waarvan 2 met een derde premie en 1 de ster is geworden met een tweede premie. Proficiat eigenaren.
eerste indruk van de paarden op te doen. De eerste 3-jarige Veulenboek-merrie in de baan. En het is Cupida van de Dembro Stables. Dat is een jonge Mathies uit een stermerrie van Tjalle.
Nummer 24 komt terug voor primering. Nummer 25 nu in de baan. Sientje van de Meerbos. Een jonge boet uit een stamboek Kroonmerrie van Norbert.
Op het moment dat het paard individueel heeft gedragen en nog even stapt voor de jury, kan het volgende paard al zijn opwachting maken bij de ingang van de ring. Even om het verloop van de jury wat vlotter te laten gaan. Nummer 25 komt terug op de meeting. 26 aanwezig. 27 paard gedaan. Silke is een jonge alweer. Sterkmening van Pico.
Zoals in het aanvang het volgende paard had al bij de ingang van de baan mogen staan. Dus even oproep aan de trainingsstallen. Komt iets eerder naar de baan toe, we hebben net een wat klokken gelopen. Nummer 27, secuurkopje van Lering. Nu hebben we de baan nummer 28, Silke van de Honda. Silke is De jonge Tiemen uit een stermerrie van Arnold.
paardenstalon nummer 29 had al bij de ingang mogen staan. Want nummer 28 wordt uitgenodigd later wordt en inderdaad, perfect volksstelling. Nummer 29 komt er al aan. Het laatste paard van deze rubriek 6a komt op de baan in. We gaan met nummer 29. Dat is de Sonke van het team. Zij is een jonge Wieboud. Uit de sterkreferente prestatie van Peer.
5 paarden gekeurd. 5 paarden komen terug. En ze gaan terugkomen in de volgende voorlopige kwaliteitsvolgorde. We beginnen met catalogus nummer 24. Gevolgd door 28, 27, 25 en 29. Ik herhaal 24, 28, 27, 25 en 29. We krijgen dadelijk natuurlijk de plaatsing en de primering van deze paarden. Nog geen stalplaat voor beste 3-jarigen, want dit is rubriek 6a. Hierna volgt nog een groep 6b 3-jarige Veulenboekmerries. Dus beste 3-jarigen wordt nog even spannend na de volgende groep. We beginnen met catalogus nummer 29. Ja, dankjewel. We hebben hier 5 paarden terug voor primering. Op zich is dat al een goed resultaat. We beginnen met paard nummer 29. Dat is een langgelijnde, hoogbenige merrie. Ook een goede romprichting, opwaarts gebouwd. Ze kon iets rijker zijn in het rastype. De hals staat er een beetje horizontaal voor. Mocht ook wat meer neklengte hebben. Beenwerk heeft hij voldoende hardheid. Is hij wel wat gehoekt in de achterbeen, ook een beetje nauw in de voorbenen. Kon ook wat royaler in de hoeven. De stap is hij voldoende actief. Maar missen we toch de souplesse en de losgelatenheid. In een draf heeft hij veel ruimte, maakt hij goede houding, maar daar missen we ook een beetje het zweefmoment en de souplesse. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan hebben we paard nummer 25.
Paard dat goede rasuitstraling heeft, goed gevormde hals, mooie kap erop. Het hoofdje is ook sprekend. In de bouw is hij lang gelijnd met een goede ruglijn erin. Wel wat neerwaarts gebouwd, we hadden wel graag wat meer voorbeenlengte gezien. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, is wel wat gehoekt in het achterbeen. De stap is, als hij zich ontspant, wel voldoende soepel en voldoende vlot door het lichaam. In een draf blijft hij toch een beetje op de voorhand. Heeft hij wel een hoog ritme, hadden we graag wat meer balans gezien. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Gaan we verder met paard nummer 27. Een paard dat voldoende lang gelijnd is, evenredig gebouwd is, een beetje strak op een lendenpartij. Een rastype heeft hij een mooi sprekend hoofdje erop. De hals hadden we graag iets meer kap gezien, is iets horizontaal geplaatst. Beenwerk heeft een goede hardheid, we hadden hem graag wat royaler aan de hoef gezien. Kon ook iets correcter in de voorbenen. De stap is wel ruim en actief. De draf heeft ook voldoende ruimte en kracht, maar hadden we graag meer souplesse en balans gezien. Dit paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Gaan we verder met paard nummer 28. Dat is een royale langgelijnde merrie, die ook goed in het rastype staat. Mooie royale voorhand erop heeft. Fractie zwaar in de hals, maar wel een mooi sprekend hoofd heeft. Ook een beenwerk veel hardheid toont en correct gesteld is. Een paard, als hij zich ontspant, een hele vlotte, vlijtige stap laat zien. Ook in een draf, een goed gebruik van het achterbeen, veel kracht. In het achterbeen veel dragend vermogen. Een mooi opwaarts loopt. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Ster, met een eerste premie. Dan op kop geplaatst nummer 24. Dat is een heel correcte, modern gebouwde merrie. Mooi lang gelijnd, sterke bovenlijn erin. Ook goed in het rastype staand, mooie lange hals. Met veel neklengte erin, lichte hoofd-halsverbinding. Correct in de beenstanden, ook veel hardheid. Het paard dat heel makkelijk stapt, mooi los door het lichaam. Ook in een draf mooi opwaarts beweegt met een sterk achterbeen en veel schakelend vermogen. Ook dit paard vandaag wordt opgenomen in het stamboek Ster met een eerste premie. Eigenaar gefeliciteerd. Kijk, dat zijn nog eens de resultaten. 5 paarden gekeurd, 5 paarden geprimeerd, 3 met een derde premie en 2 paarden, catalogus nummer 28 en 24 met een eerste premie. Wij gaan deze 2 paarden met een eerste premie natuurlijk ook vanmiddag terugzien voor het kampioenschap. Eigenaren proficiat. Ja, en we gaan natuurlijk luid applaudisseren voor de ereronde. 2 zulke kwaliteitsvoorwaarden, 2 eerste premies. En dan is het resultaat. Nou, en dat smaakt natuurlijk naar meer, dus we wachten met smaak op de paarden van rubriek 6B. De volgende groep 5 stuks in totaal 3-jarige peuterkoersmerries.
Komt de baan binnen. De jury gaat zich naar het midden van de baan begeven. Zoals gezegd, 3-jarige paarden hebben wat steun aan elkaar en de jury doet vast een eerste indruk op. En we gaan verder met catalogus nummer 30 nu in de baan. Rina van de Meikade. En Rina is een jonge menne uit een sterpreferente merrie van Maurus.
30 komt dus de profilering en lekker voetbal in de baan. Nummer 31, Suske van de Slachterdiek. Een jonge Marcus uit een kroonsportmerrie van Wielster.
Wat zie jij eruit, kerel? Ik herken je amper. Ja, nummer 31 had al snel de baan verlaten, maar niet voordat de jury had kunnen zeggen dat ze terug mocht komen voor primering. Ondertussen nummer 32 alweer in de baan. Seel RF. Seel is een jonge Auwert uit een stermerrie van Jasper.
Paard nummer 33 in de baan. Paard dat voldoende rastype heeft, voldoende springend hoofd. We hadden graag de hals iets meer verticaal gezien. Hij is wat horizontaal gesteld. De bouw is hij voldoende evenredig gebouwd. Voldoende bovenlijn erin, schoudertjes wat stijl gelegen. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Mocht iets correcter zijn in de voorbenen. De stap heeft hij wel voldoende ruimte, maar hadden we toch graag iets meer kracht en activiteit gezien. En draf heeft hij ook voldoende ruimte, blijft hij wat op een voorhand. Moet het voorbeen ook meer uitleggen en iets meer tot een balans en meer souplesse tonen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Met nummer 34 alweer het laatste paard van deze rubriek 6b in de baan. En nummer 34 is Roos BB van de Sprong. Zij is een jonge Marcus uit Terry van Vonger.
Er wordt nog wat gewisseld. Op kop loopt nu nummer 34. Jury is eruit. We gaan beginnen met catalogus nummer 32. Ja, dankjewel. We beginnen met nummer 32. Dat is een jeugdige merrie die goed in het rastype staat. Mooi edel hoofdje erop heeft, ook een goed gevormde hals, licht hoofd-halsverbinding. Voldoende lengte in het lichaam. We hadden hem graag wat sterker gezien in de middenhand. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Ze is een fractie stijl gekoeld in de voorbenen. Paard stapt voldoende ruim en ook met voldoende souplesse. De draf heeft hij ook een goede ruimte erin en voldoende souplesse. Kan ook makkelijk schakelen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Voor een hoge waardering willen we hem toch correcter in de bovenlijn zien. Dan hebben we paard nummer 30. Dat is een langgelijnde merrie die evenredig gebouwd is, ook in de bovenlijn sterk is. De rastype, voldoende rastype, sprekend hoofd. De hals is verticaal geplaatst, mocht erbij een fractie langer zijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, is wel wat gehoekt in het achterbeen. Kon nog iets correcter naar voorbenen. De stap is voldoende ruim en ook voldoende vlot. En de draf maakt ook voldoende ruimte, maar hadden we graag toch iets meer balans in het achterbeen gezien. Iets meer zien ondertreden en iets meer souplesse zien tonen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan hebben we paard nummer 31. Paard dat goed in het rastype staat, een royale voorhand heeft, ook een lange hals die goed geplaatst is. Een sprekend hoofd, heeft veel behang. De bouw een goede schouderpartij. De bovenlijn is voldoende sterk. Kruis heeft voldoende lengte. Beenwerk heeft een goede kwaliteit. Is wel ietsjes gehoekt in het achterbeen. Kon nog iets correcter naar voorbenen. Paard stapt heel ruim. Heel veel souplesse toont hij daarbij. Ook in een draf maakt hij goede ruimte. Mocht erbij iets geslotener zijn. En iets meer nog op het achterbeen komen. Maar dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Dan op kop geplaatst paard nummer 34. Ook een paard met een jeugdige opdruk. Is ook correct gebouwd met een sterke bovenlijn erin. Goede romprichting. Mooi evenredig gebouwd. Ook een trastype. Goede halsvorm met voldoende lengte erin. Beenwerk is correct gesteld. Ook een voldoende hardheid. De stap is actief. En ook ruim genoeg. Een draf gaat hij goed opwaarts. En heeft hij voldoende zweefmoment, ook met voldoende dragend achterbeen. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek, ster verklaard met een tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Rubriek 6b. 5 paarden gekeurd, alle opgenomen in het stamboek. 1 zonder premie, 2 met een derde premie en 2 paarden, catalogus nummer 34 en 31, sterren verklaard met een tweede premie. Eigenaren proficiat. De linten hangen aan. We gaan over tot de ereronde. En daarna vervolgen we het programma met rubriek 7. Dat is de premiekeuring van de stamboekmerries, eventueel voor sterrenverklaring. Deze paarden komen individueel in de baan.
Zoals gezegd, we vervolgen met rubriek 7. Stamboekmerries voor graadverhoging en liefst sterrenverklaring daarmee. We hebben in de baan catalogus nummer 36. Deze paarden komen niet in een groep in eerste instantie rondstappen. Die zijn al vaker in de baan geweest. Zijn dus al in het stamboek 39 hoor ik. Ik word even gecorrigeerd, klopt als een bus. Deze paarden zijn al eerder in de baan geweest, dus die hebben die steun van elkaar niet meer nodig. In de baan dus catalogus nummer 39, Maartje H. En Maartje is een jonge menne uit een stermerrie van Dries. Deze merrie is verkocht door inspecteur Jan Helling, die daarom de individuele keuring van deze merrie overlaat aan zijn twee collega's, geweten Manuel Gasteling en Ellen van Gastel.
we terug tegen. Right. Nummer 39, juist vandaag is de controlering. Dan heb ik dus ondertussen weer terug in de baan. Het wachten is op de volgende stappenweg.
bijhouden. Ja, tuurlijk. Ook nummer 36 komt terug voor primering. Dat betekent dat we nog 1 paard te gaan hebben in deze rubriek. En het is gegaan, het is nummer 38. Het is Marliese W. van de Sprong. En zij is van Wachtelen uit de sterfing van Weer.
dieven komen allemaal terug voor een premie. En dat gaan ze doen in de volgende volgorde. Allereerst nummer 36, gevolgd door 38, 37 en 39. En dan is het natuurlijk spannend voor de eigenaren om te zien of hun stamboekmerrie wordt opgewaardeerd tot stermerrie. in deze rubriek een paard bijloop wordt verkocht is door Jan Hellings. Die wij nu even de honneurs laten waarnemen door Manuel Kastelink en Van Gastel. Maar zeker met het besluit komt met de overige paarden mee te werken. Woorden staan aan Manuel Kastelink. Jolanda. Ja, we gaan over op de uitslag voor de stamboekmerries voor eventueel graadverhoging. Te beginnen met nummer 39. Het is een merrie die lang gelijnd is voor het mooie wat opwaartse gebouwd zou kunnen zijn. Graag zou we wat sprekender in het hoofd zien. De hals is voldoende lang en verticaal gesteld, wel een correcte bovenlijn. Het kruis heeft lengte, is wel een fractie hellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen zouden we graag wat minder sabelbenig zien. Hij heeft wel royale hoeven. De stap is voldoende ruim en laat ook een goede tact zien. Het zou wel wat actiever kunnen zijn in de stap. In de draf zien we voldoende buiging in het achterbeen. Graag zouden we wat meer in oprichting zien lopen, maar het toont wel voldoende ruimte in het voorbeen. Vandaag goed voor een derde premie. Gaan we verder met nummer 37. Dat is een merrie die royaal gebouwd is. Zou wat meer jeugduitstraling kunnen hebben. Voldoende sprekend in het hoofd. De hoofd-halsverbinding zouden we graag wat lichter willen zien. Wel een verticale hals die voldoende lang is. Correcte bovenlijn. Kruis voldoende lengte, wel een fractie hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen is ook al correct gesteld. De stap zou het voorbeen wat meer ruimte kunnen maken. Het achterbeen kan daar wat beter bij aansluiten. Wel voldoende tact in de stap. In de draf zien we ook graag wat meer ruimte in het voorbeen. Ook wat meer buiging in het achterbeen, waarbij die ook wat meer door kan treden. Ook vandaag een derde premie. Dan nummer 38 is ook een langgelijnde merrie. Ook deze merrie zouden we graag wat opwaartser gebouwd willen zien. Voldoende sprekend is in het hoofd. De hoofd-halsverbinding zou ook wat lichter kunnen zijn. Wel een voldoende lange hals. Bovenlijn is sterk van deze merrie. Het kruis heeft voldoende lengte, wel een fractie hellend. Beenwerk heeft ook voldoende kwaliteit. Het achterbeen ook een fractie sabelbenig. In de stap daar zien we graag ook wat meer ruimte in het voorbeen. Het achterbeen zou er wat meer kunnen buigen, maar ook een voldoende tact daarin. In de draf, die is krachtig, voldoende buiging in het achterbeen. We zouden wel graag wat meer ruggebruik willen zien. Ook deze merrie vandaag een derde premie. Ja, dan op kop in deze groep nummer 36 is een merrie die veel front heeft. Die goed in verhouding staat, die veel rasuitstraling heeft. Een sprekend hoofd, een lange hals die goed gesteld is. Correcte bovenlijn, kruis heeft voldoende lengte, wel een fractie hellend. Beenwerk heeft een goede kwaliteit. Het achterbeen een fractie sabelbenig. De hoeven zouden iets royaler kunnen zijn.
De stap is voldoende ruim en takmatig. In draf zien we ook een goede ruimte, is ook krachtig in de draf. Zou wat meer souplesse kunnen tonen, maar toont wel een goed zweefmoment vandaag. Deze merrie wordt vandaag stamboek ster met een tweede premie. Van harte. Ja, 4 stamboekmerries met een primering en waarbij nummer 36 een opwaardering heeft gekregen door ster tweede premie te worden. Graag nodigen we ook de eigenaar uit van dit paard, want dit is natuurlijk de beste stamboekmerrie, dus daarvoor een prachtige stalplaat, gesponsord door de Fokvereniging. Zij hoort in de rubriek nummer 8, de premiekeuring van de 4 tot met 6-jarige stermerries. En zij is Mila van de Dembro Stables. En Mila is een jonge Mathies uit een stermerrie van Jorren.
merries en kroonmerries die naar de fokdagen komen. We doen dat om het eerste premie te halen, zodat ze uitgenodigd worden voor de centrale keuring in september. Waar alle eerste premiehalen weer terugkomen, waar ze mogelijkerwijs kunnen promoveren naar een van de kroonpremiehalen of bij het alcohol, waar er zelfs een volgende van de premiehalen. De raadsel voor de sterrenmerries die natuurlijk komen, sterrenmerries en kroonmerries, is nooit mogelijk. Dus met sterrenmerries is altijd naar de keuring gaan. In de hoop op de uitnodiging voor de centrale keuring met de eerste premie op zak. Rubriek 8, 6-jarige sterrenmerries, is één deelnemer nummer 40. Paard dat goed in het rastype staat, een mooi edel hoofdje heeft, ook goed gevormde hals met veel lengte erin, veel behang erop. Paard is correct gebouwd, mooi opwaarts gebouwd, met een goede bovenlijn erin. Beenwerk is rechtgesteld en ook goede hardheid. De stap is actief, ruimte erin en een goede tact, ook in een draf. Heeft hij veel vermogen vanuit de achterhand. Kan makkelijk schakelen erin. Het paard krijgt vandaag een eerste premie. Eerste premie, zoals ik net al zei, uitnodiging voor de centrale keuring. Maar eerst natuurlijk uitnodiging voor de kampioenskeuring hier later vanmiddag. Eigenaren erbij, voor u ook natuurlijk de stalplaat, een kleine rubriek. Automatisch beste van de rubriek, maar dan wel beste met een eerste premie. Proficiat. Dat moet een mooi plaatje opgeleverd hebben. We gaan nu genieten van de ereronde. Met maar 1 deelnemer. Dat is de premiekeuring van de 7 jaar en oudere stermerries, waarvoor hetzelfde verhaal geldt. Op zoek naar de uitnodiging voor de centrale keuring met de eerste premie. En voor deze rubriek gaan wij in de baan krijgen catalogus nummer 41.
Harry van Mijnsen. Ja, hetzelfde verhaal. Oranje of blauw. En ook bij de Groenberg is het oranje. Rubriek 9. Paard nummer 41 in de baan, een deelnemer. Paard dat lang gelijnd is, ook een goede bovenlijn heeft. Goede romprichting. Rastype is hij voldoende. Een lange hals, we hadden graag iets verticaler gezien, mocht erbij ook iets meer neklengte hebben. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, is ook wel rechtgesteld. De stap is actief, maar we mochten daarbij graag iets meer ruimte en iets meer souplesse zien. Ook in de draf heeft hij veel goede ruimte, maar mocht hij bij iets meer balans en iets meer souplesse tonen. Dus vandaag geen uitnodiging voor centrale keuring.
nog één rubriek te gaan. Nummer 10, de premium op roodberries. Daarin hebben we 2 deelnemers, vergadering nummer 42 en 44. Deze berries kunnen nog declareren. We gaan kijken of ze vandaag het veld de eerste premie en daarmee de uitvoering voor de centrale keuring kunnen winnen. En we beginnen met catalogus nummer 44. Theo Roosberg Van Uldrik uit een stermerk van Jerken.
Ja, en hij doet het weer. Het blijkt dat catalogus nummer 42 niet aanwezig is. Dus in de rubriek gewoon merries alleen nummer 44. Voor dat jouw helft. Ja, dankjewel Jolanda. Nummer 44, merrie die heel veel rasuitstraling heeft. Mooie royale voorhand. Een springend hoofdje erop, veel behang. De bouw is hier lang gelijnd, met een goede bovenlijn. Beenwerk is goede hardheid, ietsjes recht in het achterbeen. De stap is actief, met voldoende souplesse. Mocht hij daarbij nog iets meer doortreden. En een draf maakt hij veel houding, heeft hij veel buiging in de gewrichten. Mooie knieactie in het voorbeen, veel balans erin. Dus het paard krijgt vandaag een eerste premie. Ja, en een prachtige eerste premie voor catalogus Nummer 44. En daar mag natuurlijk ook de eigenaar bij. Ook voor deze merrie een prachtige stalplaat. En ook nummer 44 schrijven we bij voor de kampioenskeuring later vanmiddag. Na de ereronde van deze prachtige merrie gaan we even de baan ombouwen naar een grote ring voor de kampioenskeuringen. En als u mee wilt schrijven wie daar allemaal aan mee gaan doen, dan kan ik ze u nu gaan noemen. Bij de merrieveules hebben we een eerste premie voor nummer 10, 12 en 13. Beste hengstveulen is automatisch catalogus nummer 6. Jeugdkampioenschap nummer 16, 46 en 18. Kampioenschap 3-jarigen 24 en 28. En kampioenschap 4 jaar en ouderen 40 en 44. Maar eerst catalogus nummer 44.
daarvoor zijn 3 merkbeurters met een eerste premie van morgen uitgenodigd. En dat zijn catalogus nummer 10, 12 en 13. Deze 3 meulens met hun moeder komen in eerste instantie op catalogusvolgorde in de baan rondstappen. Daarna verlaten ze allemaal de baan en komen ze 1 grote ronde in draf zich presenteren aan de jury. Dus in eerste instantie met z'n drieën, inclusief moeders, rondstappen, allemaal de baan verlaten en in volle draf 1 ronde voor de jury. Staat wel weg.
veulens, daarvoor 3 gegadigden in de baan. Vanmorgen alle 3 beloond met een eerste premie. 10, 12 en 13 komen rondstappen voor de jury. Nou, er zijn maar 2 veulens beschikbaar, zie ik nu. Spijtig dat het laatste veulen zich niet heeft gemeld. Ja, ik had hem natuurlijk al lang gezien, maar ik wil ze een beetje zenuwachtig maken. Veulen nummer 12 kan insluiten op de 2e plaats. Catalogus volgorde rondstappen. Daarna alle 3 de baan verlaten. En een volle ronde de draf tonen voor de jury. Beste Merrie Veulen gaat dadelijk nog strijden voor het beste veulen van de Fokdag 2024 hier in Limburg tegen catalogus nummer 6. Het enige hengstveulen met een eerste premie. En het merrieveulen gaat ook nog meestrijden voor het algeheel dagkampioenschap. Die eer valt helaas het hengstveulen niet te beurt, want bij een Fokdag draait het om het merriemateriaal. De jury heeft ze natuurlijk vanmorgen allemaal individueel gekeurd. Beloond met een eerste premie. Nu kunnen ze mooi even naast elkaar vergelijken. Maar ze verlaten nu dus alle 3 de baan. En in een volle draf kunnen ze binnenkomen voor 1 grote ronde in draf. Ja, alleen. En u mag het natuurlijk laten horen mocht u een favoriet hebben. Ha, ha. Catalogus nummer 10 vangen. Dank voor de presentatie. En dan is het nu de beurt aan catalogus nummer 12.
ook weer een mooie presentatie van catalogus nummer 12. Touwtje eraan. En dan nog 1 kandidaat voor dit kampioenschap Merrieveulens. Catalogus nummer 13. Ja, mooi. Dit waren ze alle 3. Ze komen terug in de baan. En dan gaan we van de jury horen welk veulen beste Merrieveulen 2024 Limburg wordt. Op catalogusvolgorde. En ik kijk met een schuin oog naar de jury. Welk veulen gaan ze uitroepen tot kampioen? Het valt niet mee, begrijp ik. Nee, ik dacht dat ik een ja had. Oh ja, het woord aan Jan. Ja, dankjewel Jolanda. We hebben hier uit de kleine groep Merrieveulens die we te keuren hebben van de morgen toch 3 eerste premies kunnen uitdelen. Dus dat op zich is een heel goed resultaat. Het zijn ook alle 3 de veulens die heel goed in trastype staan. Mooie royale voorhanden erop hebben, ook goed ontwikkelde veulens, langgelijnde veulens. Ja, de details zijn dan die het verschil maken. En vandaag voor ons de kampioen is het veulen met de meeste lossigheid in het lichaam. Makkelijk schakelend vermogen en ook vlotte stap erin. En dan komen we uit bij nummer 12. Gefeliciteerd. Nou, proficiat aan een bekend gezicht hier op de Fokdagen. Thomas Prijs, eigenaar van catalogus nummer 12, Annabelle van Prijs. Uitgeroepen tot beste Merrieveulen 2024 Fokdag Limburg. Zij krijgt daarbij de bloemen, de stalplaat en voer van Florian Horsefood. Maar Annabelle is nog niet klaar voor vandaag. Zij gaat dadelijk nog strijden tegen het beste hengsteveulen, catalogus nummer 6. En ook Annabelle zien wij later terug voor het algeheel Fokdagkampioenschap. Die wil niet meer. Hij wil niet meer. Is klaar. Foto's zijn gemaakt. Nee.
opstellen. Kleine ereronde nog, maar denk eraan de veulen mag nog 2 keer aan de bak. En dan gaat het beste hengstpeulen vandaag, catalogus nummer 6, zijn opwachting maken. Ook die willen we natuurlijk graag nog even in draf zien voordat we hem gaan huldigen als beste hengstpeulen. Wat mooie woorden aan kwijt kan. Ondertussen wordt het veulen gevangen, gaan we de stalplaten, bloemen halen en gaan we de eigenaar natuurlijk uitnodigen om in de baan te komen. Ja, dankjewel Jolanda. Dit veulen hebben we vanmorgen een eerste premie gegeven. En ik denk dat jullie het allemaal weer gezien hebben dat hij het ook weer verdient. Hij stapt heel makkelijk, heel veel lossigheid in het lijf. En dan als je gaat draven, wordt hij ook heel lichtvoetig. Kan makkelijk schakelen daarin. Hij is ook heel modern gebouwd, hoogbenig. Dat is wat we graag zien. Daarmee die zijn eerste premie verdient en ook een terechte kampioen bij de hengstveulens. Gefeliciteerd. Dus ook hier de felicitaties, stalplaat en bloemen. En om de strijd zo eerlijk mogelijk te houden, gaan we natuurlijk van catalogus nummer 6 ook nog even een ereronde verlangen. Voordat hij zich in de strijd gaat werpen voor het kampioenschap beste veulen van de dag. Dus daar gaat hij nog een keer. En dan mogen deze twee beste veulens in de baan komen op catalogusvolgorde. Op kop nummer 6, gevolgd door nummer 12. Zelfde procedé. Eerst even rondstappen, zodat de jury ze beide wat kan vergelijken tegelijkertijd in de baan. Daarna allebei de baan verlaten en één grote ronde in draf.
En ondertussen al voorzichtig een oproep voor de kandidaten voor het jeugdkampioenschap om zich gereed te gaan maken. Nummer 16, 46 en 18. Zodra hier beste veulen is uitgekozen, zijn jullie aan de beurt. Verlaten allebei de baan. En dan is het aan Brabo van de Sprong om als eerste zijn drafkunsten nog een keer te tonen aan de jury. En nu gaat Annabelle van Prijs zich in de strijd werpen. Nou, goede presentatie van deze twee beste veulens van hun rubriek al. Ze komen terug in stap. En dan gaan we horen wie we blij gaan maken. Fleur van Kempen of Thomas Prijs. Trotse eigenaren van deze eerste premieveulens en beste veulens van hun rubriek. Ik zie een knikje. Jan Hellings. Ja, dankjewel. Nou, dus elke keer weer genieten van die vullers. Het zijn jonge dieren, maar deze twee blijven presteren. Vlot stappend, ook in een draf, heel lichtvoetig. Mooi schakelend vermogen erin, dat is wat we graag zien. Dus normaal gezien zijn er toch wat de verschillende bewegingen. Ik denk deze twee zijn vandaag gelijkwaardig aan elkaar. De verschillen zitten dan een beetje in het rastype en de lange lijntheid. En daarvoor gaan we vandaag voor de beste vullenkampioen, de nummer 12. Gefeliciteerd. Annabel van Prijs, een jonge Hilbrand uit de stermerrie van Verder van Horp. Beste veulen Fokdag Limburg 2024. Trotse eigenaar Thomas Prijs.
een heleboel te overhandigen. Natuurlijk de felicitaties, bloemen, stalplaat met beste veulen, voer van Florian Horsefood en een mooi bord van Vrieling. Zoals altijd hier natuurlijk aanwezig op onze Fokdag. En altijd trotse sponsor van de jeugdrubriek Veulens. Ja, dat was heel slim bedacht. Een korte sjerp om het veulen. Ja, het gaat een uitdaging worden. Maar kijk, het is en blijft natuurlijk wel een Fries. Hè? Die kunnen wel tegen een stootje. Ja, en dan ben je beste veulen van de dag. Dan willen we daar toch nog wel een ereronde van zien. En ik denk dat ze zich misschien wel extra mooi gaat tonen met de kampioenssjerp om. En vergeet niet, we zien Annabelle van Gijs later nog terug voor het algeheel Fokdagkampioenschap. Kijk, dat is een waardig kampioen. Geeft geen moeder nodig. Geeft zijn muziekje en een sjerp en maakt er een eigen showtje van. Prachtig en gefeliciteerd. We gaan verder met 2 eerste premie enters en een eerste premie twenter voor het jeugdkampioenschap. Zelfde verhaal. Komen alle 3 op catalogusvolgorde rondstappen. Daarna verlaten ze allemaal de baan en tonen zich nog eenmaal een grote ronde in draf voor de jury. In de baan hebben we lopen met catalogus nummer 16, Wifi van de Arebo-hoeve.
Dat is een jonge Ulbran uit een stermerrie van Johannes. En in eigendom van Hamidreza Alaghebandin. Doe ik het goed? En catalogus nummer 16 is de eerste die de opwachting in draf gaat maken. En dan hebben we na wifi van de Arebo-hoeve, wijfi van de Arebo-hoeve. Dat is een jonge beent uit een stermerrie van Hetten met dezelfde eigenaar, Hamidreza Alaghebandin. Dat waren de 2 enters met een eerste premie. Hebben we nog een twenter met een eerste premie voor u. Catalogus nummer 18. En dat is Vaja van de Hoekse Hoeve. Een dochter van Tiemen. Uit een stamboekmerrie van Norbert. En een eigendom van de familie Herwijer. Bij deze jeugdrubriek hebben we dadelijk een kampioen en een reservekampioen, welke beide ook mee gaan strijden voor het algeheel Fokdagkampioenschap. Prachtig jeugdkampioenschap met de 3 kwaliteitvolle merries in de baan. Komen weer terug in stap. En dan neem ik aan dat voorzitter Jan Hellings allereerst de reservekampioenen gaat benoemen. Waarna natuurlijk de kampioen gaat volgen. Ja, het jeugdkampioenschap. Hier hebben we 3 paarden terug. Dat is heel mooi. Dan heb je ook een beetje strijd. We beginnen met het reservekampioenschap. Dat is een paard dat goed ontwikkeld is, ook correct gebouwd is, modern gebouwd, hoogbenig. Die een vlotte stap laat zien en functioneel draaft, mooi opwaarts draaft. En dat is nummer 16, Provincia. En dan de kampioen. Ook een paard dat goed ontwikkeld is. Dat vandaag eigenlijk het sterkste achterbeen gebruikt. Dat is wat we graag zien. Kan ook heel makkelijk schakelen. Staat ook goed in het rastype. En dat is nummer 18. Gefeliciteerd. Nou, eigenaren Proficiat, komt u erbij. Een prachtig lint en een sjerp voor de kampioen en de reservekampioen bij de jeugd.
En ondertussen al een oproepje voor de 2 3-jarige merries die gaan strijden voor kampioenschap 3-jarige. Catalogus nummer 24 en 28. Vanmorgen allebei beloond met een eerste premie. Kampioenschap beginnen we weer met een schone lei. Nou, allemaal even mooi opstellen voor de foto. Linten hangen er prachtig aan, sjerp hangt mooi. Bloemen in de hand. En dan mag er een muziekje onder voor de ereronde kampioen en reserve jeugdkampioen 2024 Limburg. Zo, en het wordt alleen maar mooier. We gaan naar het kampioenschap van de 3-jarige merries. Komt u binnen, catalogus nummer 24 en 28. Catalogus nummer 24 en 28 komen jullie de baan in instap op deze catalogusvolgorde. En met catalogus nummer 24 hebben we Cupida van de Dembro Stables in de baan. Een jonge Mathies uit een stermerrie van Tjalle, gefokt en een eigendom van de Dembro Stables in Mierlo. Gevolgd door catalogus nummer 28, Silke van de Gonda. Zij is een jonge Tieme uit een stermerrie van Arnold, gefokt door de familie Karnebeek en een eigendom van de familie Schaefer in Zwolle.
En het is allereerste beurt aan catalogus nummer 24 om haar mooie draf te tonen. En, u mag het gerust laten horen, misschien wordt er dan nog een schepje bovenop gedaan. Mooie presentatie. Maar er wordt het vuur aan de schenen gelegd natuurlijk door catalogus nummer 28. Kaarten kunnen zomaar opnieuw geschud worden. En ze komen beide rondstappen, aangezien we vanmorgen nog niet wisten hoeveel 3-jarigen er met het eerste premie zouden komen, is er voor de hoogstgeplaatste, oftewel de kampioenen van deze 3-jarigen, nog een stalplaat te bekomen. Inclusief natuurlijk heel de riedel, felicitaties, bloemen, sjerpen, linten, voer van Florian Horsefood. En natuurlijk de eeuwige roem om kampioen of reservekampioen geweest te zijn. Ja, het woord aan Jan Hellings. Ja, dankjewel. Nou, 2 kwaliteitsvolle paarden hier in de baan. Allebei met een heel sterk achterbeen. Dat is wat we graag zien. Allebei ook lang gelijnde paarden. De ene, nummer 28, is iets rijker in het front. De andere, nummer 24, is dan net iets langer, iets moderner in zijn beleiding. Dus ook allebei een stap. Krachtige stappend en in de draf goed achterbeen, mooi vertrekkend van op het achterbeen en dan goed opwaarts lopend. Het verschil heeft het vandaag toch gemaakt. Het paard dat het meeste constante is en het altijd het goede ritme heeft van pas 1 en altijd er heel goed in blijft en dat is voor ons nummer 24, Proficiat. En ook een goede reserve, nummer 28, heel sterk in beweging. Nou, eigenaren, kom er maar bij. Kampioen 3-jarige Fokdag 2024 hier in Limburg. Cupida van de Dembro Stables. Gefokt en een eigendom natuurlijk. Bekende gezichten in de baan. Proficiat familie van huis. Maar ook natuurlijk bekende gezichten in de reservekampioen. Met name ook de fokker aan de kant van de baan. Proficiat van nummer 28, Silke van der Gonda, familie Schaefer. En allebei deze prachtige merries zien we natuurlijk nog terug voor het algeheel Fokdagkampioenschap.
En dan hebben we hierna nog 1 kampioenschap te beslechten, buiten natuurlijk het Fokdagkampioenschap. Dat is het kampioenschap van de 4 jaar en oudere merries. En daarvoor hadden we als ijzers in het vuur catalogus nummer 40 en 44. Dus eigenaren trainingstallen, houdt u zich vast gereed. Want u bent dadelijk aan de beurt voor het kampioenschap 4 jaar en oudere merries. Nou, linten en sjerp hangen. Paard staat netjes opgesteld. Nu de eigenaren nog even op de foto. Prachtig. Helemaal goed zie ik van de fotografen. Dus we gaan genieten van muziek en de ereronde. En we zien deze 2 kanjers later nog terug voor het kampioenschap. We gaan de 2 eerste premies terugzien van morgen behaald. 1 door een 4 tot en met 6-jarige stermerrie, catalogus nummer 40. En 1 door een kroonmerrie behaald, catalogus nummer 44. En met catalogus nummer 40 hebben we in de baan Mila van de Dembro Stables. Een stermerrie van Mathies. Uit een stermerrie, stersportmerrie zelfs, van Jorren. En met nummer 44 hebben we in de baan Cleo. Een kroonmerrie van Uldrik. Uit een stermerrie van Jerke. Nou, daar komt ze, catalogus nummer 40, Mila van de Dembro Stables.
Ja, en daar komt catalogus nummer 44, Cleo. Ja, prachtige presentatie van beide merries. En ze komen in stap weer terug. We zoeken een kampioen en een reservekampioen. Ik denk dat het zo moeilijk is omdat er zoveel kwaliteit loopt. Er wordt nog gewikt en gewogen. Op alle details wordt natuurlijk gelet. Ja, hoor ik. Het woord aan Jan. Ja, dankjewel. Nou, deze twee, ja, als je die kwaliteit in de baan ziet, ja, dat is gewoon genieten. En dan zijn het dan de kleine verschillen die het verschil moeten maken, maar het zijn allebei toppaarden. De nummer 40, heel mooi rassig, ook heel correct in de bouw, mooi gesloten in die bovenlijn, heel makkelijk stappen. Als je gaat draven, dan klimt hij er mooi in, de achterbeen erbij. Dan heb je nummer 44, een paar jaartjes ouder, heel rijk in het ras, ook lang gelijnd. In de stap wil je hem dan net dat hij zich iets meer ruimte pakt. Maar dan gaat hij draven, dan klimt hij er zo mooi in. Mooi in het front, veel voorbeen gebruikt, dat is ook wat we graag zien bij de Friese. En dan heel sterk van achteruit. Dus ik denk dat ze elkaar wel gelijkwaardig zijn, maar we moeten dan een keuze maken. En dat zijn de kleine verschillen en de totaliteit die dan verschil maken. En we hebben vandaag gekozen voor kampioen bij de 4 jaar en ouderen. Nummer 40, gefeliciteerd. En ook voor nummer 44, felicitaties, prachtige presentatie. Ja, en dan nodigen we natuurlijk weer de eigenaren uit. Ik hoop dat ze een extra trailer bij hebben. Kampioen 4 jaar en oudere merries is geworden catalogus nummer 40. Mila van de Dembro Stables. De jonge Mathies uit een ster sportmerrie van Jorren. Gefokt en een eigendom van Dembro Stables. En een prachtige reservekampioen 4 jaar en ouder hebben we in Cleo, de kroonmerrie. Van Uldrik uit een stermerrie van Jerke. In eigendom van Jenny Boonstra, proficiat. En natuurlijk beide merries zien we terug voor het algeheel Fokdagkampioenschap. Alle deelnemers voor het Fokdagkampioenschap heb ik voor u op een rijtje. Ik weet niet of u ze zelf netjes heeft bijgehouden. Maar we gaan zien catalogus nummer 12, nummer 18, nummer 16, nummer 24,
28, 40 en 44. Dat zijn alle ijzers in het vuur voor het algeheel Fokdagkampioenschap vandaag. En alle eerste premies vandaag gevallen hier in Limburg hebben natuurlijk ook de uitnodiging voor de centrale keuring. Dus een mooie afvaardiging vanuit Fokgebied Limburg richting centrale keuring in september. Eerst gaan we genieten van een mooie ereronde. Laat de muziek maar weer knallen. Alle bestuursleden zo, hè? Je moet ook het bord uitreizen, hè? Dat zit in de tas van de vuurwerk. Dat bloemetje plastic. De trainingsstallen mogen nog even uitpuffen, de paarden weer klaarmaken. Ik heb vandaag heel veel oude bekenden gezien, ook met name een compleet nieuw bestuur. En die willen we eigenlijk graag even allemaal in de baan hebben, zodat we er allemaal een goed beeld van hebben van de nieuwe bestuursleden van Fokvereniging Limburg. Dan stel ik u voor aan de voorzitter, Hai de Bitter. Mijn steun en rechterhand vandaag. En hij gaat zijn overige bestuursleden even aan u voorstellen. Dus chop chop, even in een drafje. Het volledige bestuur naast de voorzitter. Die jullie dan mooi gaat introduceren. En natuurlijk veel van deze gezichten hebben we al heel vaak gezien. Maar voor iedereen even een naam en een gezicht erbij. Het woord aan voorzitter Hai de Bitter. Dankjewel. Ja, inderdaad een aantal nieuwe gezichten, dus daarom willen we graag even een voorstelrondje doen. En dat is ook meteen een mooi moment om even alle bestuursleden te bedanken voor een ontzettend harde inzet die we de afgelopen maanden hebben gedaan om deze dag en deze vereniging mooi op de kaart te zetten. Als eerste onze Ferdi, dat is onze penningmeester. Dus als jullie niet betalen, krijg je deze op je dak. Ruben, onze vicevoorzitter, Lin en Ine hebben super hard gewerkt aan deze dag. En Manon, super ook wat jij hebt gedaan. En Emily is vandaag helaas niet aanwezig, maar die gaan jullie vast in de toekomst nog wel een keer zien. Dankjewel. Nou, we gaan er maar geen lintjes aan hangen. Maar ik denk dat we hier in Limburg heel blij kunnen zijn met een nieuw enthousiast bestuur. Die in ieder geval deze Fokdag al helemaal geslaagd hebben doen zijn. Maar we gaan weer over tot de paarden. Algeheel Fokdagkampioenschap. Eens kijken of we ze allemaal al richting de vooropstelling hebben. Zeven paarden hebben we daarvoor in de baan nodig. We beginnen met het Merrieveulen, catalogus nummer 12. Dan op catalogus volgorde nummer 16, nummer 18, nummer 24, 28, 40 en 44.
Ik denk dat het Merrieveulen al heel tevreden onderweg is naar huis. Helemaal terug naar Duitsland. Hoewel dat hier niet zo ver vandaan is, gelukkig. Dus dan houden we het bij deze 6 paarden. Allemaal vandaag al kampioen of reservekampioen geworden. En nu nog strijdend voor het algeheel Fokdagkampioenschap. Ja, we gaan allemaal de baan verlaten en 1 voor 1 nog de fenomenale draf laten zien. Zoals ze eerder al kampioen of reservekampioen mee zijn geworden. Met nummer 16 en 18 hadden we zojuist de kampioen en de reservekampioen van de jeugd in de baan. We gaan verder met catalogus nummer 24. En zij gaat gevolgd worden door catalogus nummer 28. De beide kampioen en reservekampioen bij de 3-jarigen. De volgende die de opwachting gaat maken is catalogus nummer 40.
En dan nog 1 te gaan, niet tenminste, catalogus nummer 44. Hey! Ja, dat waren ze. Prachtige paarden. Komen allemaal weer terug in Stap de baan in. Voor het verlossende woord dadelijk welk paard kampioen, welk paard reservekampioen gaat worden. Ik denk dat Fokvereniging het Friespaard Limburg, Fokdag 2024, dat die de boeken in zal gaan als letterlijk en figuurlijk een frisse wind. Maar wie gaan er de boeken in als kampioen en reservekampioen? Vandaag aanwezig om het wandbord uit te reiken is Jong KFPS. Het felbegeerde wandbord wat alleen toekomt aan kampioenen op fokdagen. Hand naar voren, gemeente. Doorstappen, hand naar voren. En ook hierbij weer bloemen, sjerp, linten en voor de kampioenen een prachtige oranje deken. Gesponsord door de Fokvereniging. En ik zie al wat zakken voer aankomen van Florian Horsefood. Gaan ze nog beter van lopen, heb ik begrepen. Dus misschien hebben ze dat voer al. Ik denk dat de jury gewoon geen genoeg krijgt van deze paarden. Ze blijven maar kijken. Ik denk dat ze het al lang weten, maar hebben ze iets van, ach ja, het loopt er nou zo mooi bij. Ik zie al 1 knikje. Nog een knikje. Nou, nog een knikje van Jan. We gaan het horen. De reservekampioen. Oké, het kampioenschap. Nou, hebben we net de voorstelling gehad van het bestuur. Ik denk, voor hun is dit een perfecte start. Dus van de morgen zat ik in de auto, zeiden ze, het gaat de hele dag regenen. Nou, ik denk voor het paarden, ideale weer gehad. We hebben geen regen gehad, alleen de mooie zon erbij. En dan dit voor af te sluiten, kampioenschap met dit aantal paarden erin. Nou, ik denk dat dat voor iedereen genieten is. Wij hebben er echt van genoten. De verschillen waren ook dan voor het kampioenschap heel klein. We hebben even getwijfeld. De ene laat zich dat nu net in een stap iets overtuigender zien. Ja, die gaat dan toch weer even scherper voor onze ogen gaan komen. Gaan we even de afweging maken. De reservekampioen vandaag is een paard dat heel royaal gebouwd is. Heel goed in het rastype staat. Hij ging met het elke ronde beter stappen. Kreeg meer de ontspanning erin. En ook heel sterk vanuit de achterbeen. De reservekampioen voor vandaag van ons is nummer 28. Gefeliciteerd. En dan de kampioen. Ja, hij blijft resoluut optreden. Heel goed achterbeen, makkelijk schakeld. Elke pas is raak. Ook heel modern gebouwd. Dat is voor ons nummer 24. Eigenaren gefeliciteerd. Ook complimenten aan de eigenaars van de andere paarden. De paarden hebben allemaal heel goed gepresteerd. De verschillen waren niet zo groot.
Bedankt voor de presentatie. Nou, komt u maar weer. Fokdagkampioen 2024, catalogus nummer 24. Cupida van de Demro Stables. De gloedje nieuwe eerste premie stermerrie 3 jaartjes oud van Mathies uit een stermerrie van Tjalle. Gefokt en in eigendom van de Demro Stables in Mierlo. Proficiat. En nog zo'n mooi jeugdig reservekampioen. Catalogus nummer 28. Silke van de Gonda. De jonge Tiemen uit een sterberry van Arnold. Gefokt door de familie Karnebeek. En een eigendom van Janneke Schever, maar ik denk dat ik maar wel mag zeggen familie Schever. Teamwork. Ruben. Nou, er is zoals de hele dag al veel uit te reiken. Handjes schudden. Bloemen, voer, linten en sjerpen en een prachtige oranje deken. Als alles hangt en alles netjes staat, gaan we nog even luisteren naar het volkslied zoals gebruikelijk. Nou, eigenaren, blijf lekker hier in het midden staan. Gaan we genieten van een prachtige ereronde nog. Laat de muziek maar knallen. Prachtige afsluiting.
succes. Iedereen heel veel dank, alle deelnemers bedankt. En we zijn hier in Limburg, dus er zal vast nog wel wat gelegenheid zijn om een drankje te doen, een borrel te drinken. En nogmaals, iedereen bedankt.